Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Refineria di Curaçao heeft een zaak gewonnen tegen Petróleos de Venezuela, PDVSA, bij het Hoge Rechtshof in Nederland. Het Hof in Den Haag vindt dat RDK een beslissing van het Hof van Curaçao gewoon mag uitvoeren. RDK hoeft dus de beslaglegging bij het bedrijf Propernin, een dochterbedrijf van PDVSA in Nederland, niet op te heffen. Op dit moment heeft Propernin, PDVSA, een schuld bij RDK openstaan van grofweg $52 miljoen. De schuld is volgens RDK ontstaan door wanbetaling op wanbetaling. PDVSA heeft een schuld bij RDK en Curaçao voor het huren van een petroleuminstallatie in november en december 2019 en een take-or-pay fee voor de afname van elektriciteit van CRU. De Electorale Raad heeft melding gemaakt bij het Openbaar Ministerie van alle politici die geen financieel overzicht van hun donateurs tijdens de verkiezingen hebben ingediend. Voorzitter Raymond Pacheco-Reumer bevestigde eerder al dat de Raad vervolgstappen zou nemen vanwege de onduidelijkheid omtrent de donaties. Verkiezingskandidaten zijn wettelijk verplicht via een formulier op te geven of zij giften boven de 5000 gulden hebben ontvangen. Ook als er geen donaties zijn ontvangen, moet hier een verklaring voor worden afgegeven. Van de 353 verkiezingskandidaten hebben 265 personen hun financiële overzicht ingeleverd. 2 kandidaten zijn overleden, 86 personen moeten hun gegevens nog altijd indienen. Op het niet indienen van de gegevens staat een boete die de Electorale Raad niet kan opleggen, maar het OM wel. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento como te comini abo. Op de kruising van de Cascoraweg en de Schout-Bernhard-Doormanweg zijn gisteravond 2 auto's op elkaar gebotst. De hulpdiensten werden ingeschakeld. De ambulance kreeg de melding dat het zou gaan om een ongeluk met meerdere gewonden, waaronder een baby. Het negeren van een rood stoplicht zou een rol hebben gespeeld bij het ongeluk. Het lijkt erop dat de bestuurder van een van de voertuigen door rood is gereden. Als gevolg hiervan volgde een botsing tussen de 2 auto's. Ambulancemedewerkers verrichtten eerste hulp. De gewonden werden daarna meegenomen naar de spoedeisende hulp van het ziekenhuis voor verdere behandeling. De brandweer is gisteren uitgerukt na een melding van een brandende auto in de wijk Scharlo. Bij aankomst stond de auto al volledig in brand. De brandweer kon er niks meer tegen doen. Toen de brand onder controle was, werd duidelijk dat de auto enkele onderdelen miste. Uit het verdere onderzoek bleek dat het ging om een gestolen auto. De auto stond tot gisteren al langere tijd stil op dezelfde locatie.
Bij Landhuis Dokterstuin vond gisterochtend de officiële opening van Simang di Cultura plaats. De focus wordt dit jaar tijdens de Cultuurweek gelegd op het overdragen van welzijn in de culturele context. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitri van Heijdorn, was aanwezig bij de overdracht van wijsheid en verbondenheid. Rina Penzo, een van de oudere actrices van Curaçao, droeg symbolisch een koord over aan de jonge actrice Tiara Richards. Zij is bekend van haar rol in de film Boulado. Het koord staat voor verbondenheid. Zowel verbondenheid tussen personen als verbondenheid van welzijn, gezondheid en cultuur. Air Belgium gaat de vluchten naar Curaçao hervatten. De luchtvaartmaatschappij biedt vanaf 15 december weer tickets aan voor vluchten naar het eiland. Vanwege het stijgende aantal coronabesmettingen en het hoge risiconiveau op Martinique mocht Air Belgium geen toeristische vluchten meer uitvoeren richting Curaçao. De tussenstop op Martinique was onderdeel van deze vlucht. Vanaf half december zal er elke woensdag en zaterdag een vlucht vertrekken vanuit Brussels Airport via Punta Cana naar Curaçao. De terugvluchten zijn rechtstreeks naar Brussel. De Curaçaose cameravrouw Hester Jonkhout heeft op het Caribbean Tales Filmfestival in Canada een award gewonnen. Met de film La Dama Blanca won ze in de categorie Best Cinematography. Het filmfestival in Toronto werd door COVID-19 dit jaar virtueel gehouden. Dit is van 18 tot 24 september geweest. De film La Dama Blanca gaat over het koesteren van het verleden. Het is een papiamenstalige verfilming van een toneelstuk. De onbeantwoorde liefde staat centraal. De regisseur en producer is de tevens op Curaçao woonachtige Guus de Seine. Laura Kwast deed de screenplay en de hoofdrollen worden vertolkt door Rina Penzo en Giovanni Abad. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.